Vandaag gaat mijn nepfamilie Arie Dilder trouwen, maar dat is natuurlijk niet zoals het gewoonlijk gaat. Waar is je gouden tand? Oh ja, die doe ik zo. Echt, heb je die bij je? Ja, tuurlijk. Kan je die gewoon zo inklikken? Ja, tuurlijk. Maar die klik je er gewoon in? Ja, kijk. The meaning come true. Till the evening gets late and I'm alone with you. The time is right, your perfume fills my head. The stars get red and all the night so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. De tradities van het huwelijk vieren, want nou, niet iedereen is er bekend mee, volgens mij. Ik zelf niet. Ik ook niet. Nou, is je ook niet. It's because my schoonzoon, my clean son, is English. And that's why I thought that my English is now so much goeder, better, that we sing the English song, but I changed a little bit the text. We have to change. You have to change because now I have the guitar all the time in my neck. you can hear it so ook wel, hè? Yeah. Just so ago, she was walking on the street, and he said for the show, do I know you now of need? He said I like you. With your hair so nice and red. He said I like you and I want you in my bed. She said that don't go so, cause that goes me to quick. That's not of my niveau, I'm not that kind of chick. So if you want me, then show me what you got. And if you don't do, then you get me echt not. Ooh, he loves you, yeah, yeah, yeah. She loves him, yeah, yeah, yeah. With a love like that, you know you should be glad. Hey, Arie. Hoe is het tussen droom die echt is? Oh ja? Ja. Welkom bij een nieuwe aflevering. Vergeet vooral niet even een duimpje omhoog te doen. En te abonneren. Ik ga me voor een natuurlijk make-upje. Ik hou ontzettend van naturel. Ik knap zeg maar iedereen van op. Het ruikt een beetje zeurig, klopt dat? Nou, dat is mijn mond. Ik heb een maquillage aangemaakt met een beetje oude champagne. Het is ook wel echt mijn haarkleur. Ja. Hello. Mijn zus is weer assenpoester aan het spelen. Ik vind het leuk om nieuwe mensen te vragen. Me is Geisha. En misschien nog een veeg, zo van oh god. Zo één veeg, weet je wel, zo met je handen. Dat je... Zo'n handafdruk erin. Ja. Shit. Die doe ik anders eigenlijk altijd weken voorbereidingen over. Ja, dit ja. Dit is goed. Het is ook nog een beetje een traan. Een zilte traan. Ja. Ik vraag even jullie aandacht voor deze improv dans. Wieso
Ik ben echt bijzonder. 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 Ik ben echt b